Die ik heb geselecteerd is Johan van Aken. Ook geen onbekende in het noorden. Een kunstenaar die zowel begnadigd schilder is, geometrisch abstract werk maakt, maar de laatste jaren ook bezig is met de nieuwe media, met prachtige, bijna abstracte beelden in video. Ja, het jet bij deze tijd naar media. Ik ben steeds visueler ingesteld en ja, de snelheid van het beeld, dat denk ik wel verschillend. Waar de meeste mensen, men gaat het vaak heel snel. Dus een soort videobeeld, dan gaat het boom, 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 heel snel, heel hoog tempo. Het is net de tijd om eigenlijk te zien wat er gebeurt. En mijn antwoord daarop is eigenlijk dat ik het beeld vertraag. Dus dat het beeld langzamer gaat, dus langzaam in het beeld trokken geweest. En dat is eigenlijk wel een van mijn gedachtegangen. Techniek mag je leren en als je op een gegeven moment dat onder de knibbel hebt, dan kun je vervolgens die eigen invulling van daaruit wel, die eigen visie, daar komt gewoon op deel. En die eigen ideeën, die kun je dan wel vormen. Ja. En daar had ik van mijn gevoel geen gebrek aan om werk mee bezig ben, om daar steeds stapjes in te maken. Dat is ook voor mij het avontuur.